Je kent het programma. Maar dan werd je toch... in feite stelt het toch niet zoveel voor? Dat klopt, dat klopt. Maar hoe zit je in de uitvaartbranche terechtgekomen? Als ik mag vragen. Nou, ik ben gepensioneerd militair. Iets totaal anders. Iets totaal anders in de logistiek. Maar bij mij in de straat woonterrein, dat zit in de uitvaartwereld. En ik vroeg wat ik ging doen naar mijn pensioen. En toen heb ik gezegd, nou niet op de bank zitten. En toen zochten ze nog een chauffeur. En zodoende, alleen, ja, het is niet alleen chauffeur, het is alles. Maar ja, ik ken er tegen, dus... Ja, dat moest ze wel kennen. Dat moest ze zeker kennen, ja. Het hem, de goede man van... Want je zit nog steeds bij dat uitvaartbedrijf waar hij ook bij zo... Inmiddels zit ik bij een paar anderen. Oké. Maar heeft de goede man nog wel eens tegen ook verteld van waarom hij nou op oog is afgestapt met de gedachte van, die gewoon gesproken of die misschien... Nou, waarom dat hij dat gevraagd heeft, dat was eigenlijk toevallig. We hadden een stelletje bij ons in de straat die gingen trouwen. Ja. En we waren eigenlijk met een aantal mensen op de straat uitgenodigd. En we komen eraan. Op het trouwviers? Ja. Ja. En we stappen eigenlijk naar elkaar uit de auto. En toen vroegen we daar dan mee van, ja, wat ga je doen? En omdat ze eigenlijk, ja, ik ben in mei met pensioen gegaan, zeg maar, 4 jaar geleden. En dat was in september het jaar daarvoor. En toen zeiden ze van, ja, we zoeken eigenlijk een chauffeur, niks voor dich. Ik zei, ja, stel me voor aan de baas. En zo doen die. En dat doe ik dat alweer ruim 5 jaar. Maar je zegt net van, als chauffeur aangenomen. Van de rouwauto, ja, ja. Van de rouwauto, maar inmiddels zijn er al wat meer taken bijgekomen. Ik doe alles. Nou ja. Ik ben in principe samen met een collega de eerste die bij overleden naartoe is gekomen. Of in een tehuis of bij het ziekenhuis. Het ziekenhuis mortuarium. Als ik ook nou zeg, we kennen ons nou toch al vrij uitgebreid, hè? Zeker een minuut of 4, 5. Ja, ja. Je hebt wel een hele fijne, rustige uitstraling heten. Dat is ook wel nodig, denk ik. Dat denk ik ook. Maar dat zie ik toch niet verkeerd of Ja, Je kent hem veel beter. Ja, Hoe lang kent je hem al? Al heel lang, vanaf 79 dus. Ik ken heel druk zien nu, maar op mijn werk ben ik heel rustig. Dat moet ook. Mensen hebben het al erg genoeg. Ja. En hoe hebben ze geen druktesmaker nodig? Heb je er lang aan moeten wennen? Het gaat niet. Het lijkt de eerste keer dat ze mij hebben opgeroepen, want dit is een oproepbaan. Nou, ik was een klier aan de bak. Nou ja, ik heb er geen problemen mee. Ik kan me ook voorstellen dat mensen er wel tegenaan hikken. Zo van als ja, er moest toch een bepaald inlevingsvermogen hebben. Oh, ja. Om te weten van wat er in mensen omgaat die heel veel verdriet hebben en zo. Ja. Ja, daar moest ze. Maar ja, dat kent ze ook wel eens op die gezicht gewoon met een opmerking die verkeerd valt. Of, Nee, dat schat ze eigenlijk goed in. Dan komen ze niet binnen met allerhande dingen te roepen, dat duidt ze niet. Dan komen ze hier gewoon binnen en dan op een gegeven moment is ze heel snel in de gaten wie de mensen zien. En sommigen ja, ik zeg altijd, mensen halen herinneringen op, maar dat zijn altijd de leuke herinneringen en nooit de slechte eigenlijk. Zelden. En zeker op de dorp, dan is het ook nog wel eens lachen met een als ze aan het verzorgen is. Ja? Mensen doen heel veel helpen tegenwoordig. Dus je verzorgt ook de overledenen? Ja. En dan helpen familieleden ook mee? Tegenwoordig wel, heel druk. Dat lijkt me wel heel bijzonder. Ook heel mooi. Het is heel mooi. En het is ook inderdaad heel bijzonder. Ik denk ook dat het een stukje verwerking is, of niet? Ja, absoluut. Dat begint eigenlijk al bij het verzorgen, dat ook het verwerken begint. Het lijkt me een enorm mooi werk. Absoluut, het is heel dankbaar werk. En ik ben tegenwoordig nog wat verder aan het gaan. Ik ben nu aan het helpen met balsemen. En dat is eigenlijk ja, dat wat dan ook kan eigenlijk. Ja, het balsemen is ik zal ook vertellen, ik ben er wel eens bij geweest. Bij een balseming. En ja, het belangrijkste wat een balseming is dat ze die overleden dierbare veel langer bij die houden. Toch? Ja, er zijn verschillende redenen waarom ze dat doen.
Meestal is het eigenlijk mensen die uit het ziekenhuis komen, die hebben heel veel vochtvast binnengekregen. En vocht is funest. Dus dan doen ze op aanraden van degene die dan door komt. Of ze willen het zelf al, ze hebben zichzelf al ingelezen erin, willen ze gebalsemeren. Dat is een gedeeltelijke balseming. Want gans balsemen mag niet in Nederland. Dat is alleen voorbehouden aan het Koninklijk Huis. Dit is eigenlijk thanatopraxie. Thanatopraxie. En bij een thanatopraxie, eigenlijk heel kort door de bocht, er gaan bepaalde lichaams-eigen vloeistoffen uit. Ja. En er komen chemische conserveringsmiddelen komen erin. Klopt. En daardoor, heb ik begrepen, is ook een bijkomend voordeel, is dat als ze een overledene tegenwoordig, maar als ze die aanraakten, dan vulde de natuurlijk heel koud aan. Ja. En dat is nog een thanatopraxie, is dat eigenlijk veel Is minder. dat hè? niet, maar dat kalde is ook omdat mensen opgebouwd weer op een koelplaats. Ja. En dan weer ze vanzelf heel koud, dat is logisch. Het liep wel alsof je ook groeping gemist hebt. Ja, misschien wel. Maar beter laat dan nooit. Dat klopt. En ik zeg altijd, nou, als ik dit hier had geweten, was ik dat misschien wel eerder gaan doen. Wat heb je gedaan want je ziet beroepsmilitair geweest? Ja. Wat heb je als beroepsmilitair gedaan? Voornamelijk logistiek en inkoop. Was ook Overal leuk. ter wereld. Ja, absoluut. Ah, dus als Nederlands militair ziet je wel de hele wereld door geweest. Ja, zo'n beetje wel. Ook gewoond of vooral gereisd? We hebben in Duitsland gewoond, we hebben in België gewoond, we hebben in Amerika gewoond. Ja. Ja, dat was wel mooi. Ja? Ja, Wat was voor ochtend de mooiste plek? Amerika. Toch? Ja. En Ja. waar was dat in Amerika? Washington DC. Ik heb op de Ja. ambassade gewerkt voor de overheidscontracten, zeg maar. Liep me te gek. Absoluut. Ook. Ja, Ook voor de schitterend dat die het kinderen, gaat. Ook, Ja. ook voor de kinderen waren er 3 jongens mee en die waren toen 6, 9 en 11. Ja, die verrijking voor die kinderen, hè, vond ik heel erg mooi om te zien. Wanneer zit je teruggekomen naar Nederland dan? In 2002. 2002. 2002. Had je de kinderen er moeite mee om hun draai weer te vinden? Ja. Ja, dus in Amerika, ja, Amerika is een land van tegenstrijdigheden, maar kinderen zien daar echt de toekomst. En zo werden ze ook behandeld op school. Dat is toch anders dan zee. En tekenfilms, nou, ze keken door SpongeBob en ze keken hey SpongeBob en hebben we gauw afgegroeid. Wat is het verschil dan? Heel Nou, agressief is Daar het. is het op kinderen gericht en hier is het alleen maar gebleer altijd. Ja, klopt. Met een Hollandse tekenfilmfamilie. Ah, dus de SpongeBob waar ik altijd zo gek van word, als ik op de bank half bij zo te kijken, die is dus toch veel anders. Ja, dat is Ja. toch veel anders. Ah, Het zijn dezelfde filmpjes, alleen heel anders ingesproken. Ja. maar hebben die kinderen van ook dan eigenlijk ook wel het beste van twee werelden meegekregen? Zodat ze het ook met elkaar kunnen vergelijken? Dat denk denk ik het wel. wel. Ja, dat denk ik zeker. Ik Ja. weet wel, de oudste die was hier op school, die had een hoer gestemd, die wordt best wel eigenlijk een beetje gepest. Binnen 3 maanden toch, stond er voor de klas stond er te vertellen. Nou, hij tegenwoordig die heeft dan op de universiteit gezeten, maar hij heeft in Frankrijk heeft de pilotenles gegeven. En hij duidde het allemaal. En dat hadden we Heel dus veel- never nooit gedacht. Ik denk ja, heel erg zelfverzekerd is tegenwoordig door. Ja, weet ik niet. Dat is gewoon wie ze de kinderen benadert, als ze die heel positief benadert en het kunnen wat ze wel. En ja, er groeit een kind van. Heel positief, Ja. echt. Jawel, zeer zeker een hele erge verrijking geweest. Nou, wat wij natuurlijk meekregen ook door wat ons wordt doorgegeven door de Nederlandse media. Dat vormt ook het beeld wat wij hebben van bijvoorbeeld van Amerika. En dat beeld is misschien wel, is dat te negatief? Het beeld Nou, wat wij hebben van Amerika- Amerika? Een Amerikaan, die zien best wel kortzichtig. Want Amerika is het. En dat durven ze ook rustig te vertellen voor een internationaal gezelschap. Want ik heb zat internationale gezelschappen door meegemaakt. Van de andere kant, ze zien ook verschrikkelijk vriendelijk. Want ik weet toen het met de kinderen de eerste keer van hoe het in de buurt van Pentagon naar Washington wil gaan. Ik wist niet wie het werkte. Nou, dat wordt allemaal perfect uitgelegd, begeleid naar de trein, noem maar op. Heel We- hulpzaam, ja. We hebben Ja, de ik vond Chicago dat ook mee- wel eens een beetje moeilijk in te schatten, die vriendelijkheid. Als ik in Amerika was, zelf. Dat ik dacht van, mensen dat nou echt? Nee,
Nee. Want dan dat komt ze een niet. café binnen en zeggen, hey buddy. Dat is al. Dan denk ik van, oké. Ja, ja. Nou, ik heb dat wel eens geprobeerd. Ze zeggen altijd van how are you en good for you. Dat heb ik een keer gezegd van, ik ben vanmorgen opgestaan, uit bed gevallen, mijn been gebroken, maar verder alles goed. Oh, good for you. Maakt dus geen rol uit. Nee, dat is gewoon een vorm van ja, beleefdheid. De leeftijd, ja. Ja. Maar dan moest ze echt door je prikken. Wij vinden het schitterend toch. Ja. De gedachte, want je hebt een keertje aangestoken. Hè? Hè, je wordt hier in de buurt, je hebt net een tas koffie gedronken. En ja, vertel nog één keer, wat zei je nou ook alweer? Als ik in de buurt ben van het kapelke van Genuwen, Dan is het, dan moest ze hier even naar binnen gaan. Dat is gewoon wel, ja, dat, weet ik niet, daar wil ze naartoe getrokken. Daar wil ze naartoe getrokken door, ja, dat is gewoon een gevoel. Dat is, ja, dan moest ze gewoon even een kerstje opsteken als ze binnen is. Dan denkt ze aan de mensen die op dat moment, ja, het voor hebben en die even een steuntje in de rug nodig hebben van van de Freuken van Genuwen. En dat doet ze dan met een kerstje opsteken, dan denkt ze eraan. En eigenlijk met als ze er zit, dan komt er het een en ander best als ze denkt, oh, daar wil ik ook nog even aan denken en die wil ik ook nog even in gedachten halen. Dus ja. en eigenlijk is dat een gevoel Ja. wat ze niet moest uitleggen. Nee, of dat moest kent ze verkloren heel- of onder woorden moest brengen of wat Dat is dan ook. heel moeilijk uit te leggen. Dat is iets, dat vult ze van binnen. Dat denkt ze echt, dat trekt echt gewoon. Het kapelke trekt echt gewoon om even, ja, om even bezinnen te komen door. Even pas op de plaats. Even denken van, wat is er allemaal gaande op dit moment. Ja. Zoals ze wel eens zeggen, volgt in hart, dat klopt altijd. Ja, dat klopt Ja. altijd. Dat is echt waar. Ja, dat is waar. Ik vind het fijn dat je toch nog even, dat je er niet tussenuit gegaan ziet. Want Bedankt, ik ja. vond het wel een heel bijzonder gesprek en wat liep me dat een enorm prettig gevoel om na die pensionering nog ergens terecht te komen waar ze zoveel van zichzelf voor kwijt in kent. Ja, absoluut. Dat Dat is liet ook. me echt, Ja. ik hoop dat mij dat ooit ook nog eens. Nou, ze hebben me gevraagd van Gegeven wie is. lang wil ze dat doen. Ik zei, nou, tot het niet meer gaat. En ik ben pas 61, dus ik ken nog wel even.